Mijnwerkers van de gemeente hier naar Eindvelinier constateert dat er een morrenanker miste. Dat de gevel van het monumentale gebouw in de vastritten wat oorhingend. Na een bouwkundig onderzoek toch nog blikken dat de situatie nog volle slimmer is. En dat er instortingsgevaar is. En dat gevaar vinden wij zo groot, hebben ook een onderzoek naar laten doen, dat wij nu op dit moment maatregelen nemen. Maar is het gevaar zo onwijzig dat het echt gevaar opbrengt voor de meesten die herinneren? Ja, zowel de eigenaar van het pand als de gemeente willen met dit Rijksmonument geen enkel risico nemen. Je moet er niet aan denken wat er kan gebeuren in een drukke winkelstraat op zaterdagmiddag. Nou, daar willen we absoluut ver vandaan blijven. Dus we nemen nu maatregelen. Een bouwbedrijf is hier nog gongen met het stutten van de gevel en orenmaatregels, zodat er geen gevaar is voor het winkelend publiek. Wij zetten er stijgerbuizen voor en dan die koppelen we naar binnen toe. En met spanbonden lopen we hem naar binnen toe, vast dat er net meer verhoor komen kan naar buiten toe. Dat is eigenlijk opzet. En dat is allemaal een beter hoorn? Ja, dat is geen beter hoorn. De gemeente wil gauw met de eigenaar van het gebouw, Reset-beheer uit Assen, om tafel over het opknappen van de gevel. Mijnwerkers van de Scapino hier de probleem al jaren onderjong. Het is al een tijdje aan de gang. Ik denk een maanden rond de zomerperiode dat er al ankers naar beneden vallen binnen. En dat we dat ik trojong hebben, wij huren het, dus wij kennen dat alleen met trooi aan een eigenaar. En nou pas wordt er eigenlijk wat aan dingen. Dus maar ja, positief juist. Ja, nog geen ongeluk hoorn? Nee, geen ongeluk en gelukkig net. Is de situatie nog zo slim dat echt de tapje eraan vallen kan? Het zou kunnen. Misschien dat hij ook nog 10 jaar in deze staat zo blijft staan. Maar wij hebben er geen vertrouwen in. En de deskundigen zeggen daar ook over, moet je niet willen. Niets doen is geen optie.